Welkom bij Van Brassen ontbinnen. In 8 afleveringen bezoeken wij verschillende studentenverenigingen in Lauwert. En Joen ben we bij de Navigators Leeuwarden. Goeie Joen. Hoi, ik ben Jilda van Brassen ontbinnen. Give me something that I can believe in and now share it with the world for everyone to see. I take away. Volgens mij plezier ik onder het binnen. Zullen we het stil laten? Ik wil graag beginnen met gebed. Ja, lieve Vader, aan het begin van deze avond, Heer, waarmee we samen zijn, ook met mensen die u misschien niet kennen, maar ook met leden van onze vereniging en dat we u wel mogen kennen. Ik bid vooral uw zegen over de avond uit, Heer. In uw machtige naam, Jezus. Amen. Amen. Nou, de bedoeling is dat we dus eerst een film gaan kijken van Kent Hovind. En Kent Hovind is een wetenschapper uit Amerika die praat over de evolutietheorie en over de schepping. Die zet ze eigenlijk een beetje tegen elkaar uit. Have you ever thought about it? I mean, really, what is the purpose to life? Why are we here? Where do we come from? For that matter, where are we going to go when this life is over? In this seminar, it talks about the age of the earth. Dr. Hovind gives solid evidence to show that this earth is not billions of years old. In fact, the evidence points towards a literal 6-day creation, like told about in Genesis chapter 1. Waar zijn we precies? Nou, we zitten hier in de gebedsruimte van Leeuwarden. Dit is een ruimte waar 24 uur per dag gebed mag plaatsvinden. Je kan je daarvoor inschrijven. Als vereniging komen wij hier af en toe met een aantal mensen om ook voor de studenten in Leeuwarden te bidden. En kun je wat vertellen over de missie of visie van de Navigators? Ja, de algemene missie van Navigators is Christus kennen en hem bekendmaken. En dat willen we ook uitdragen met onze vereniging, zeg maar, door gewoon kringen aan te bieden waar mensen zelf Christus leren kennen, maar ook een stukje evangelisatie vanuit onze studentenvereniging. We zijn eigenlijk gewoon, net zoals alle andere verenigingen, een studentenvereniging, maar dan wel met een geestelijk tintje, zeker. Het zal wel iets met veel zuipen te maken hebben. En feesten, weinig slaap, niet naar college. Ongeveer? Wat? Brassen? Brassen, ja. Geen idee. Brassen. Wat? Zeilen. Ja, ook dat. Zeilenbrassen, ja. Of bier drinken. Ja, bier drinken of zo. Dat toch? En dat met Jill te maken? En brassen, zou misschien ook nog met koperen instrumenten muziek maken. Heet misschien ook wel brassen. Braas is koper, ja. In de brasband. Wat? Maar brassen betekent waardoor je ook bier drinken. Dan gaat van binnen de studentenvereniging wat wij hebben, wat jatten. Zoiets is het, dacht ik. Ja? Goeie antwoord. Ja. Waar geloof jij precies in? Ik geloof in het scheppingsverhaal. We hebben vanavond ook een dvd gezien van Kent Hovind. Die bewijst ook aan de hand van wetenschap eigenlijk ook dat de evolutietheorie eigenlijk net zo goed een geloof is. Maar ik ben eigenlijk zelf wel overtuigd christen. En ik geloof wel dat Genesis en dat God de aarde in 7 dagen geschapen heeft wel waar is. Ik ben er gewoon heilig van overtuigd dat God mij geschapen heeft. Dat hij mijn redder is en voor mij gestorven is aan het kruis. Dat hij al mijn zorgen draagt. En dat ik mijn hele leven met hem kan delen. Dat ik mijn dingen, als ik ergens mee zit, aan hem kan voorleggen. En ik weet zeker gewoon dat hij altijd bij me is. En dat als ik zijn hand vastpak, ik met hem het eeuwige leven binnen mag lopen straks. Volgens mij mag ik jullie feliciteren, want ik heb gehoord dat jullie gaan trouwen. Klopt dat? Ja. Nou, tijdens een activiteit van de vereniging, was een verrassingsactiviteit, kwam Hugo in een prinsenpak naar voren en toen ging hij op zijn knieën. Zo, dat was een hele verrassing. Ja, ik had echt helemaal niks door. Het samenwonen is voor mij eigenlijk nog zo vrijblijvend en ik vind het gewoon belangrijk dat ik weet dat zij ook mij trouwens en dat ik haar trouw ben en dat we daarop kunnen bouwen, of het nou goed of slecht gaat. Heeft dat voor jou ook te maken met het geloof? Ja, nou, het komt eruit voort, want het geloof, zeg maar, dat is mijn leven en God geeft ook aan inderdaad dat mensen worden trouwen als ze bij elkaar willen horen.
bepaald object wat mij wel heet het opvalt. En dat is een soort van stok. Maar net de staf van Sinterklaas. Is deze. En dat zijn de kleuren van de navigators. Maar ik ben heel benieuwd wat dit is. Dit is een pedelstaf. En tijdens de constitutieborrel dan wordt een nieuw bestuur geconstitueerd. En daarmee wordt gefeliciteerd zeg maar, voor een nieuwe aanstelling. Nou, hoe gaat dat in zijn werk? Hoort, hoort! De pedel aan het woord! Hierbij kondig ik aan het derde bestuur der Navigator Studentenvereniging Leeuwarden. Ingenuitas et Veritas. Dit wie van Brassen ontbidden bij de navigators. Volgende keer zitten we bij Jovivat. En dat Brassen dat vind ik wel hartstikke leuk. Dus doet ook vrolijk om mij. Dit heim naar het zoen. Mooi kleuken toch? Zal me vers wel steen. Tot horen Wieke. Hoi. Ik kijk naar het zezen, maar misschien hier het bos aanwijzen, man. Dan rennen wij misschien Juppel hier naartoe.